Het gaat goed met hiphop in Nederland. Ons land kent steeds meer succesvolle Nederlandstalige rappers. We duiken nog even in de prille geschiedenis van de Nederlandse hiphop. De eerste Nederlandse rappers begonnen in de jaren 80 en 90 met Engelstalige raps. Ze deden toen vooral Amerikaanse rappers na en waren weinig succesvol. In 1992 bracht de Amsterdamse Osdorp-possie Moordenaar uit. Het eerste nummer waarin Nederlands gerapt wordt. Het was Extins die vervolgens in 1995 de eerste top 10 hit scoorde met zijn Nederlandse rapnummer Spraakwater. Inmiddels domineren Nederlandse rappers onze hitlijsten. Afgelopen jaar stonden er 8 Nederlanders in de top 10 meest beluisterde artiesten van Spotify. Ja, Raymond, jij bent animator, maar ook oud-rapper. En je hebt Lange Frans meegenomen, jullie zijn vrienden ook. Klopt. En jullie vonden eigenlijk dat er wel iets moest gebeuren aan de kennis van al die fans van die huidige hiphop. Ja. Over wat er allemaal al is geweest, wat er is voortgegaan. Hè? Ja, precies. Want ik heb kinderen van 7 en 10 en die luisteren natuurlijk naar Busy en Little Klein en je hoeft ook al de namen van nu. Maar die kennen al die oude namen, want het is natuurlijk 40 jaar hiphop is er al geweest. Ja. Die kennen al die oude namen, kennen ze niet. Ja. Dus ik wil ze dat op een hele leuke manier zelf laten ontdekken. En daar heb ik nu het grote Nederlandse hiphop kleurboek voor bedacht. Precies, want dat is voor een leeftijd van... Ja, ik denk basisschool voornamelijk, maar papa's en mama's, de oude rappers die Nee, gewoon lekker breed inzetten, jongens. Ja. Ja, het is heel meditatief. Kleur voor volwassenen is helemaal in. Is het een mooie geschiedenis, de geschiedenis van Het is zeker een mooie geschiedenis. Kijk, en ik zat net met jullie jonge gasten op de bank even te praten. Ja. En voor hem is hiphop begonnen met Kraantje Papi. En dat was zeker een moment. Maar daarvoor is er ook wat geweest. En voordat Lange Frans er was er ook heel wat. En zonder het harde werk van de pioniers voor mij... had ik er nooit een boterham mee kunnen verdienen natuurlijk. Dus het is wel goed om af en toe even terug te blikken naar degene die de deuren hebben opengetrapt. Ja, want jij wilde natuurlijk die hele geschiedenis een beetje samenvatten. Het is wel grappig, want je doet dat middels een kleurboek. En ik begreep ook wel, als het project 1 keer gaat rollen... dan meldt ook iedereen zich wel, toch? Ja, in het begin was het echt een struggle om mensen te vinden. Eerst in mijn eigen netwerk kon ik wel een paar vinden... maar het was echt een struggle om dan bij de juiste manager terecht te komen of whatever. Maar inmiddels, nu het ook in de openbaarheid is dat het er aan gaat komen, zeg maar... krijg je ook mailtjes van rappers die zich aanmelden. Of, Waarom sta ik niet in het boek? Ja, nou ja, precies. Of de schoenen kloppen nog niet. Of want ik hoor jou alweer even klagen over je schoenen. Meer goud op mijn ketting. Hey, maar hiphop in Nederland is nog redelijk jong. Is er nog genoeg te vertellen over hiphop al? Ja, er is echt heel veel gebeurd al natuurlijk. Want jullie hebben al net dat al een beetje laten zien in die infographic. En ja, het is al 40 jaar, wordt er gerapt, gebreakdanced, gegraffitied. En rap draait voor een heel groot deel om tekst natuurlijk. En dus er is ook heel veel verteld. Ja, dus. En die verhalen die wil jij vertellen in de vorm van dat kleurboek. Maar er is meer te beleven, toch? Ja, er staan ook spelletjes in, er staan knutseldingen in, informatie. Eigenlijk alles wat kinderen leuk vonden. Ik ben nog met een basisschoolklas aan de slag gegaan om te brainstormen over wat moet er volgens hun in dat kleurboek. Ja. Nou ja, ze hebben me een enorme zak huiswerk mee naar huis gegeven. Ja, precies. Nou ja, ik wil, er moet een puzzel in en Little Kleine hoe die naar het podium moet. Die staat er dus in. Dus een Dolf of Little Kleine moet naar het podium. En we kunnen ook wat dingen laten zien, als het goed is. Een paar tekeningen uit je boek. Ja. Waar moesten die tekeningen een beetje aan voldoen eigenlijk? Nou, ze moesten in ieder geval goed kleurbaar zijn. En ik vind zelf bij kleurplaten vind ik altijd heel irritant als er geen afgesloten ruimte zit. Dus dat je dan zelf als tekenaar... nog een lijntje moet zetten. Ja, precies. Dus alles is afgesloten. Wie is dit? Extins. Oh, heel goed. Eigen favoriete rapper van vroeger. Ik was ook heel blij dat hij meedeed. Lange Frans baas. Lange Frans, ben je een beetje tevreden met je tekening? Ja, ik heb een beetje hoog water op mijn broek. Dat was in die tijd ook zo, dus kan ik niet. Maar je bent gewoon te lang. Ja, ik ben gewoon te lang inderdaad. Maar wie mocht er echt niet ontbreken? De grote namen van nu, die mochten niet ontbreken. Dat was ook lastig. Silvio is er een van die mocht ons echt niet ontbreken. Nee. Het moest gewoon. En ik heb een beetje kunnen bemiddelen, omdat ik iedereen net eventjes... samen kennen we heel veel mensen. Ja. En wat je natuurlijk hebt, rappers worden heel erg afgeschermd door lagen met management. Maar wij moesten iedereen gewoon overtuigen van... luister, je moet in het boek, dit doen we voor met z'n allen... en het is goed en het is leuk. En dat is heel erg goed gelukt. Ja, want jij noemde, want wie moest er van jou in? Zeg ja, Silvio is wel echt... Waarom is hij zo'n belangrijk iemand? Nou ja, hij is iemand die snel is opgekomen, keihard werkt... en zo ongelooflijk populair is bij de jeugd. En het zo goed doet. Hij doet zijn shows netjes, hij doet zijn clips netjes... en hij werkt eigenlijk alleen maar harder. Dus het succes maakt hem niet lui, het maakt hem alleen maar meer gemotiveerd. En ik denk dat hiphop ook heel erg dat is. Het is werk op eigen kracht.
Het is iets doen vanuit een idee en het gewoon gaan maken. En een beetje scheid hebben aan iedereen die zegt dat je het niet kan en dat het niet lukt. Want we gaan het toch gewoon doen. Ja. En het zelf doen. Ja. Toch? Dat is ook echt hiphop. Dit clubboek, ik maak het zelf, ik geef het zelf uit. Ik ben met een inzamelingsactie bezig om het voor elkaar te krijgen. Allemaal zelf. Ja. Dat is hiphop. Je moet het gewoon zelf. Nou ja, dat past ook wel een beetje bij deze tijd, toch? Met al die streamingdiensten en zo. Er worden andere manieren gevonden om je muziek uit te brengen. En dat past heel erg bij die hiphopcultuur en bij die rappers. Zeker. Heb ik het gevoel. Ja, want met streamen kan je goed geld verdienen. Rappers zijn gek op geld. Nou, ik hoop dat binnenstroomt met dit boek. Er is natuurlijk een periode geweest dat de cd-verkoop eigenlijk niet meer bestond. Dus er is een gat geweest. Ja. En in het begin wilde nog niet iedereen trouwens een tientje per maand betalen voor een streamingdienst. En inmiddels heeft iedereen en zijn kinderen en zijn oma heeft een abonnement. Ja. Te laat geboren. Nee. Jij zat net in een goede periode. Ik ben erbij. Ik ben erbij. En jullie hebben beide ook kinderen. Wat vinden zij ervan? Ja, zij zijn druk die club laat aan het testen. Oh ja? Zij zijn mijn klankbord thuis. En zeg maar, wat vinden ze ervan? Zijn ze tevreden? Ja, nee, kleurt het lekker? Bij sommigen zeggen, ja, er mag nog wel iets van een achtergrond bij. Dus ik heb nu bij een aantal rappers staat ook een achtergrond. Want ja, dus, bij de meeste staat gewoon Sec de rapper op de pagina, zeg maar. Oh, wat goed. Maar bij een aantal willen ze ook wel iets. Kijk, hier bij de jeugd van tegenwoordig, die hebben ze laatst al even onder handen gehad. Die is goed. Dus, ja, die is heel erg leuk. Ja, want kijk, die muziek is natuurlijk ook heel belangrijk. Zit daar ook nog een element in dat ze de muziek horen als ze bezig zijn? Of geven ze tips? Dit is geen kerstkaart die je openvouwt en dat er dan muziek begint, helaas. Jammer. Nee, maar het is wel op hiphopkleurboek.nl heb je gewoon een database met alle links naar alle muziek van alle artiesten in het kleurboek. Dus als je gaat kleuren, ik heb ook een gebruiksaanwijzing erin, dat je kiest eerst de artiest die je wil kleuren, bijvoorbeeld Extins. Ja? Dan ga je naar de website, dan kies je de muziek van Extins, dat link je daar naartoe, lekker makkelijk, die zet je aan en dan ga je kleuren. Dan heb je de volledige Extins experience. Welk nummer moeten ze van jou horen als ze jou aan het kleuren zijn? Welk nummer past daarbij? Dit is mijn testamentpad. Dat is een nummer, het is nooit een top 40 hit geweest, maar het is wel een nummer wat voor mij heel veel gestreamd wordt en zo. En dat is wat mijn echte fans echt als een soort van cult classic beschouwen. Dus doe maar Testament dan. Testament, jongens. Als je gaat kleuren met Lange Frans, Testament. Alsjeblieft. Kijk, nu zijn wij geen rappers, of wat, laat ik voor mezelf spreken. Ik niet. Ik weet niet, heb jij nog iets in je TMF het verleden gedaan? Ja, bij TMF heel veel, nee. Veel gerapt? Nee? Maar je hebt toch voor ons een... Je kan wel als rapper door de bocht. Ja? Heb je wel eens een rap? Ja, kijk. Ik heb Jeetje. Nou. Dus je kan jezelf gaan inkleuren nu. Oh, ik ben ook een beetje een Russische kogelstootje, zie je? Maar wel een hele knappe. Dat wel. Oh, ik ben wel wat stoerder gemaakt. Ja, een beetje vanilla. Dat is wat stevig in de bovenkant. Oprecht, jullie zien er wel uit als een stoer hip-hop-duo, hoor. Ik zie kansen. Ik zie zeker. Op de achterkant van de kleurplaat hebben Raymond en ik een wurgcontract gemaakt. Dan kun je meteen tekenen. Wij tekenen blindelings. Nou, te gek. Dat doen wij. Nou, het boek is online te bestellen. Hij komt pas in november uit. Ja, ik ben nu... Maar je kan je nu contractueel al vastleggen, zodat je er ook niet meer Je kan hem nu met korting kopen. Nu met korting. Jongens, we gaan naar Teuk, want hoe gaat het daar, Hugo? Nou ja, super.